vastelovend gasten. Want het is weer vastelovend hier in Limburg. Oh, zijn vastelovend gasten is begos. Atje, joh, vastelovend gasten. Want het zal weer vastelovend hier in Limburg zien. En wij is toch de Pipo Biolien. Atje! Ja, de Pipo, dat is Gaston van herberg De Zwarte Ruiter uit Gulpen. Maar eigenlijk, Gaston, is een wingbule. Een ras-echte wingbule, ja. Wat is ze dan met de vastelovend? Want dan hebben ze een tweestrijd, kan ik me voorstellen. Oh, we hebben in Gulpen een geweldige carnaval. Dat begint eigenlijk nu donderdag, of de volgende week donderdag. Dan hebben we Oude Wieverbal. Maar daar gaat dus echt de oma met het kleindochter en met haar eigen dochter op stap. En dat is geweldig om mee te maken. Is er nog een hele te vingen? Ik ben op carnavalsmaandag ben ik een hele te vingen bij het Stuntje Knippen in de tent op het paviljoen. Op het Bekruistersplein, geweldig. Echt zo mooi. Het is elk jaar kippenvel. Ik zie dat ze er zin in hebben. Vier hebben er ook ontzettend veel zin in. Het werd een hele bijzondere uitzending van Vastelovend Gasten. Een romantische thema-uitzending in het kader van Valentijnsdag. Vastelovend Gasten! Vastelovend gasten. Want het is weer vasten. Kom maar, lovend hier in Limburg. Als vastelovend gasten. Vastelovend gasten. Nee, vastelovend gasten. Vastelovend gasten. Ja, vastelovend gasten is begos. Vastelovend gasten. Maar wat een geschreven, dat kunnen dat het enorm druk is. Had zich hier een vrijwilliger aangemeld. Hier wil leren vliegen, ziet gij dat? Ja, natuurlijk. Je stond ook al een beetje kloosje van, ik wil het echt doen. Ja, je hebt er echt zin in, hè? Ja, Dan pakken we hem eens anders, want we hebben geen behoefte aan. Ja, nee. Kom maar hier naar boven. Ja. Goed zo. Ga maar zitten. Ja, dit is de... Best eigenlijk. Ik ben Sanne. Oh, Suze, dat dacht ik al. Dit is de drone vandaag. Dan krijg je een helm op. Hey, ga maar zitten. Ja. Verder is dat zo. De ganse uitzending niet hoeft ze stonden, want erbij netjes overeen houden. En als ze rondkijkt, zien we die beelden. Dit is de drone. En dan hebben ze een beetje het gezicht van een kloon. Sympathiek. Sympathiek bedoeld, hè. Ik bedoel gewoon in vastelovend. Dus dit is vandaag de kloondrone. De kloondrone. Kijk even naar de meneer die nog niet de kloondrone is. Dan komt hij in ieder geval nog op televisie. Ja? Ik even schakelen. Ja, even winken. Ja. Oh. Succes, hè. Jolien. Ja, het is Valentijnsdag, dus vandaag de mot voor het met. We hebben een aantal vaste lovers uitgenodigd. Dat zijn lui die elkaar hebben ontmoet tijdens de vastelovend en die nog steeds samen zijn. Ongelooflijk romantisch. Oh. En vandaag zijn dat om te beginnen. Oeh, dat gaat zo ook. Rosalie en Dion van Mullekom. Oh, kijk even naar de mensen toe. Oh. Even iets doen op jij in het hertje. Kijk, ja. Oh. Ja, blijf maar kijken. En wie heb je elkaar precies ontmoet? In de discotheek, 28 jaar terug, met die laatste avond op zondag. In de neergang. Waren er dus al discotheken? Ja, jullie chique. Jullie chique. Hoeveel jaar zit je al samen? 28 jaar. En wie lang blijf je nog bij jij? Heel lang. Net gaan we nu testen, want er klopt er niks van. Gaan we naar boven, we spelen met nog de vaste lover quiz. Ja. Plaats maken. Je mag met de rug tegen elkaar gaan staan. Ja, een beetje, ja, nog niet iets harder met de rug tegen een. Ja, En goed dan, zo. Dan stellen we hier een aantal vragen, die moet je beide beantwoorden. Kijk, met alles goed zit, dan antwoorden ze hetzelfde. Maar de vraag is natuurlijk, is dat zo? De eerste vraag. De eerste vraag, spannend. Snel schrijven, want we hebben eigenlijk gaan het hier. Wat is de favoriete carnavalsartiest van Rosalie? Dat is Rosalie. Ja, snel, want nu komt meteen de tweede vraag. Nou al. Welke belangrijke klus moet er absoluut in huis nog gebeuren? Heb je veel te lang laten liggen? Ja. Ja, lukt het? Drie. Met welk eten kreeg Rosalie hem immer naar de sloopkamer? Sloopkamer? Ja. Welk eten kreeg Rosalie ongemakkelijk richting zeg maar de trap op? Gewoon wat ze lekker kookt. Oké, 3, 2, en de stop met sms'en. De tienste trap. Ja, het is zund. Ja. Laat het zien. Wat heb je opgeschreven? Spik en span. En doe? Spik en span. Oh, dat zit goed. Rolgordijnen. Garage. Rolgordijnen garage. En de laatste. En wat heb je opgeschreven? Komkommers. Nee, dat ging erom voor mij ze ummaken. Nou, oké. Ja, kan het publiek aan bekijken dadelijk wie de andere lovers het doen? Tijd voor de... Prinsen Polonaise. Ja. En we hebben er ontzettend veel van.
Kom maar, ja, kom maar. Stap maar naar ongen, voorzichtig. Kijk, ja, stel ik maar. Ik ben Dene uit Limburg. Ik ben Luca uit Limburg. Ik ben Sven de Neeste van de Dorp uit Limburg. Uit Limburg. En wie beviel de deug, hoog hij? Ja, fantastisch. Staat hier in zo'n drukke uitzending, is het leuk? Ja, het is kijk gezellig hier, dus goed naar onze zin. Geweldig. Er zijn er nog veel meer vandaag. Bijvoorbeeld ook uit Holten. Kom maar naar ongen. En ik zou zeggen, wensen waardevolle spullen bij de gups. Voorzichtig, want het is het prins. Het is een kleptoom aan. Vertel maar eens op. Ja, ik heb met een collega van het borden weggehaald van de Peerlinken. En die woonde in Holten bij de Katers. Dus die zat in het verkeerde rijk. En dan heb ik met mijn collega van de borden weggehaald. Ja, en wat vonden ze daarvan? Maar dat vonden ze niet zo leuk. Goed, voor z'n allen goed op zijn eigen spullen letten. Loop maar door, want we hebben nog veel meer verenigingen hier. Kom maar deze kant op, ze zijn allemaal een beetje bescheiden vandaag. Wie is dit? Wat is jouw naam? Kasper. Iris. Fanny. En? Mark Jansen van de Moezenvangers het Loor. Vooral bij de katers, vooral bij de moezenvangers, dit weer een chaotische uitzending. En hier komt nog een prins. Jacques ten Eerste van de voetballeers. Van de voetballeers. Nu staat. Nu staat. Er zit hier een glaasje cola. Wacht, ik zal het even pakken. Want ik heb gehoord dat ik ook een glas cola moest geven. Waarom is dat zo? Hij is de laatste woorden die hebben gevallen. Dat kan ik horen. Vertel me even wie dat zit. Nou, er zijn een paar lui die menen dat ze heel leuk zijn. Altijd met cola, maar die kunnen zelf niet drinken. Ik moet er net heel veel doen. En dan heb ik misschien een glas te veel en dan komen ze met cola aan. Dat huurt ook bij de vaste loop. Dat bedoel ik. Dus, het is de laatste keer dat ik cola gedronken heb. Nou, proost, drink hem snel op. En dan stel ik vuur. Een ideaal moment om naar de bumper te gaan. Alle dorpsprinsen weer gewoon weggedood in de hockey. De eindige stadsprins vandaag die kreeg natuurlijk een aparte behandeling. Hè? Even in de camera kijken, is de stadsprins van Geleen. Dames en heren van de Vlarissen. Wie vult gerug? Ja, geweldig. Ja. Een droom de hoed is gekomen. Wil ze nog meer? We willen die stadsprinsen altijd diep in de ziel kijken. Die doen we niet af met een klein gesprekje. Die gaan we echt een diepte-interview geven. Dus doe de mond eens op. Nou, op. Ja, we kunnen het zien. We gaan nog bevragen. Je moet ja of je moet het ene of het andere zeggen. Je moet recht in de camera kijken en niet liggen. Want dan hebben we ook, nog geen tijd om na te denken. 3, 2, 1. Leg goed spot aan. Wow! Als prins losgaan in een volle zaal met springend publiek. Of bezoekers bij gehandicapten en in een behuurderhuis. Ja, los gewoon aan een vol publiek. Het uitroepen of de optocht? Uitroepen. Wie is de beste prins uit de geschiedenis van de Vlarissen? Sander of Jacques, die vader? Ja, ik natuurlijk. Woenen in Sittard of woenen in Geleen? Ja, Geleen natuurlijk. Winkelen in Sittard of winkelen in Geleen? Ja, Geleen natuurlijk. Lekker in de oven op stap. Gezellig het eten en drinken in Sittard of in Geleen? Ja, Geleen natuurlijk. De Eaters of Fortuna? Eaters. Die collega's van Recreatiepark Steinerbos of die Vrung van de Rood? Rood. Opleef. Rood dan maar. Die zit allemaal te kijken, hè? De Skelterbaan of de Roeiviever? Lastig. Doen we met de Viver. De familieroetsbaan of de Steinerbos Express? De Steinerbos Express. Het wordt steeds moeilijker. Ja, lastig, hè? Recht kijken in de kamer. De baardganshaven of confetti in het gezicht? Doe maar confetti in het gezicht. Sander Klinkers of Sander Kleikers? Klinkers. Klinkers, de prins van Geleen, dames en heren! Wilt je nog ergens op terugkomen? Oké, fijne vastelovend! Ja, dank je. Oeh, zwoer is om dit interview. Ja. Ontzettend, ontzettend bumper. Was een beetje aan de kant gaan. Henk Hover! Het is vandaag Valentijnsdag. Ja, ik doe niet aan Valentijnsdag, sorry Judith, maar... Nee. Maar ik heb wel een plekje uitgezocht die met de liefde van doen hebben. Kijk of dit werkt en of je dit kent. Dit is uit 1957. Bist me met je, of ik houd van weer. Pak maar vast dat meisje, hè, dat moet. Nee, pak geen meisje, hè. Ja, prachtig nummer. Natuurlijk, Frits Rademacher zelf, uit de jaren 50 nog. Du kent verliefd zijn op een meisje, maar du kent ook verliefd zijn op een stad. En hier van u zijn verliefd op een eigen stad. Maar buiten Venlo is er geen stad in Limburg waar zoveel inwoners op verliefd zijn als deze stad. Let even op. Wie dat goed? Die zijn in een nieuw
leef Maastricht. Hoest de afkomst, hoest de geest. Gaat het maar goed komen, hè? Oké, dankjewel Maastricht. Maar, als je dat voor Maastricht hebt en voor mensen die van een stad zijn, dan kent ze ook een liedje Goed Venlo ga ik nu draaien. Du kent met Valentijnsdag, ik leef vanmorgen naar de brievenbus en boete de huis en huisblijft zit daar niks in. Kent ze ook een gebroken hecht oplopen, een liedje uit de jaren 50 Goed Venlo. Piet Peetjes. Moet dat goed, kraak je meneer. Ik heb mijn hert gebroken. Ja, goed zo. En Venlo kennen ze het allemaal. En een Welske, dus dat uit het altijd gehoord, ook weer draaf. En ja, dat hebben ze ook onbeantwoorde liefde. Het kent zomaar eens zo voorkomen dat ze ergens zit op een terrasje en dat ze dan immers langs is komen, een leuk meisje. En dat dan die liefde niet beantwoord wordt. En door is deze van, dat kent je allemaal. Komt-ie, hoor die vast. Goed bewegen. Ja, ze was donker, 18 jaar en niet te kriegen, dus de onbereikbare liefde van Rowenezen. En ze woont ook niet buitenlands, maar ze komt gewoon uit Kronenberg, jazeker. Ik zou zeggen, regie, op naar de bumper. Bumper. Oh, wat ziet gij er voor leef uit? Wat ziet gij er voor leef uit? Ja, dank, dank. Hoe heb je elkaar ontmoet? De 11 van de 11. Even iets doen, ben jij dan op de mensen toestaan maken door zo'n hertje mee? Kijk of dat ook wel. Ja, waar heb je elkaar ontmoet? De 11 van de 11 in Maastricht. Het hertje lukt niet, maar je haalt wel echt van een. Zullen we kijken of je nog steeds bij een huurt? Eindstapje hoger gaan staan? Met de rak tegen een? Nee, weet je wat? Geef elkaar eerst een kusmoel. Oh. Ja, nu andersom. Oké. De vraag aan jullie. Heb je de pen? Wat is het favoriete carnavalsnummer van Jessica? Wat is het favoriete carnavalsliedje van Jessica? Nou schrijven, hè? Dat heb je geen tijd. Jessica helpt niet van vaste de tweede vraag, die komt er al aan. Wat ergert Jessica zich nu het meeste aan bij Barry? Kleine irritaties, grote irritaties. Aan die lengte. Dat wil wel weten. Kijk, lastig. Opschrijven, hè? Opschrijven. Alles best wel kansloos. Voor de honeymoon. Voor de koolvries combinatie. En tot slot. Zien we alweer bij vraag 3? Ja. Het gaat er toch harder als het leuk is, hè? Ongelooflijk. Wat is het meest romantische moment dat je ooit samen hebt beleefd? Of nu de locatie is ook al goed. Gewoon kort houden. Ja? Heb je het? Als ze is nog aan het schrijven. Litse letters. Ja. Ja, draai ook maar om. Geef ook me eerst een kusje weer. Hè? Want dat heb je. Ja, doe maar. Ja? Ja. Wat zie je nog antwoorden? Laat eens kijken. 3 in het papier is om. Ja. Leukste liedje, De Kerk. Tweede antwoord. Geen flauw idee. Derde, De Ontmoeting. Oké. En hey? Geniet van het leven. Dick Snurks. En het meest romantische moment was dit. Kortom, geen één vraag goed. Kansloos. Ook een laatste vastelovend samen. Wel leuk dat je deed als prins en prinses wil doen. Ja. Maak het nog even goed. Ja, één kusje nog. Één kusje. We hebben nog een koppel. Nog een koppel? Ja. Oké. Andy en Roy. Waar zijn ze? Oh, hij geeft me gedaan. Ja. Even nog dat moment dat we gisteren nog terugholden van de allerlaatst van het LVK. Gij ging namelijk, de winnaars feliciteren. Toen gebeurde dit. Kijk, hij staat er klom met een hand. Kreeg eerst geen hand. Dan wilde hij een cadeautje overhandigen aan de winnaar. En dan lippen weg. En dan negeert hij gewoon het cadeautje ook nog. Dus het is al laatste. Ja, maar dat maakt niet goed, want voor hebben we hem metgenomen. Oh, dit is hem? Ja, dat is hem. Ik ga je niet maar iets geven. Oh, goed, man. Ik denk de hoofdzakker. En voor wie is hem al? Nou, laten we kijken. Zo van Converloten. Ik stel voor dat we hem op Facebook geven aan de kijker die ook het beste een hert onder de riem kan steken. Die kan zeggen waarom het toch verdiend is als geen gewonnen zult hebben. En nou pakken we morgen, als er iemand iets bedenkt, pakken we door een winnaar. En dat is niet, dat drinken we gewoon zelf op. Maar, en dan gaan we voor hem zelf persoonlijk langsbrengen. Afgesproken. Kijk. Wie is het met de mannen? Want allerlaatste weer, hè? Ja, het is allerlaatste in de finale. Maar uiteindelijk ben ze gewoon 20ste van de 203, hè? Kijk, dat is weer de positieve kant. Wie is het schuld vandaag? Roy. Roy. Oké, duidelijk. Een geleedje dat hij de naast weer hebben gedacht. Ja, wat weten ze eigenlijk van nazen af? Van bekende Limburgers. Kijk even met. En kijk of ze deze nazen de goede gok.
Gok de goede gok. Van wie is deze gok? Donald Trump in het plaat. Bijna. Nee, Frans Teunis. Geen commentaar. Wist je? Baby Graf. Ja. En dat klopt, de volgende naam. Gok de goede gok. Frans Kronenberg. Dat ken ik niet. Ja. Oh, gelukkig ging dat Wie is goed. dat? Leo. Voor Paul en Leo. Tom Doesburg. Wow, die is echt hoor. Frans Pollux. Haji. 5 punten! Gok! Net zo goede punten als op het LVK! Oh, had je er door al 5 jury's van nu, maar goed, dat is goed. Ga ik hem zingen, zul ik zeggen. Domper. Andy de Roy, de naam. Steken ons naast in vaste lovenzaken. Weer het naast voor wat hij de stemming brengt. Sloten weer nu lange naast schoonmaken. Nog in de Rijn die de anders te verbrengt. Is weer naast. Hollands bloed wat erin zit en meer. Blijft in eigen leven de baas. Al drukt ze leven water naar de schip. En wat ze aan ons naast ons hangen. Dat geeft niet aan ons naast voorbij. Veel zin niet voor eindelijk te vangen. Want hij naast die heeft het weer. Wir lassen uns nichts, du musst weer naar ze boren. Dat vliegen weer de genoeg onder de naast. Met de naast weer aan de ververig te verkloren. Weer huppen hier toch het allergunste gras. Het leven is weer naast. Al alles doet wat erin zit en meer. Blijft die eigen leven de baas. Al drukt ze liever water naar de schip. En wat ze aan ons naast ons hangen. Dat geeft niet aan ons naast voorbij. Veel zin niet voor Engeland te vangen. Want hij naast die heeft het weer. We geven allemaal een reinigje volle gas. En weet dat dit een liedje wordt. We hebben weer nog vriend wie ernaast. Het leven is weer naast. Al alles doet wat erin zit en meer. Blijft die eigen leven de baas. Of lukt ze liever water naar de schip. En wat ze aan ons naast ons hangen. Dat geeft niet aan ons naast voorbij. Veel zin niet voor Engeland te vangen. Want hij naast die heeft het. Want hij naast die heeft het. Want hij naast die heeft het weer. Ik denk dat we het inzien als ik zeg dat ze volstrekt onterecht allerlaatste zijn geworden op het LVK. En die Roy, ophouden, we begonnen de Prinsenquiz spelen. Alle prinsen erbij. Zeg, jij hebt elkaar ook op de 11e van de 11e ontmoet, of niet? Ja. Wat leuk, dan komt die bühne op, kom. En jij hebt hem ook op de 11e van de 11e ontmoet. Ja, ik was er ook bij. Dat is sterk, heel goed. Kom erbij de prinsen bespelen met prins Sven van de Dolen tegen prins Mark van de Moezenvangers. En de rest moet er een beetje assisteren. We hadden 2 teams gemaakt. Kom, bewegen, kom op man. Bewegen, ja. Sst. Beetje rustig. Bewegen. Hey, kijk, hey. Ja. LVK, hè. Daar zeggen mensen altijd van, het wordt geplayback, wordt niet live gezongen. Wat vind jij? Wordt er geplayback of live gezongen? Ja, natuurlijk weer niet. Nee, alleen playback. Playback. Alles live. Ik heb playback. Ja, oké. We gaan kijken. Laat ons toch nog niet aan denken, want weer
Nee, dat is volledig gepleegd. Liek mij, toch? Ja. Begon door de dansschade. Kijk, hier is een dansschade van de coole dinges. Dat meetje door in het midden, dat is niet zo goed. Dat is toch te klein eigenlijk. Kijk, het gaat kans mis. Dat wordt pijnlijk op een gegeven moment. Mensen gewoon ook boer roepen. Dus dat meetje zit. Ja, serieus, dat meetje zit. Ik stop ermee. Ik hou af. Natuurlijk kei erg, maar dan kies daar nog een veel pijnlijker moment. Want dan komt er een applausmoment. Gaat iedereen applaus horen? Ja, super schaamtevol voor dat meetje. Wat uit het? Rent het beuken als die man of rent het beuken te deur? Het rijdt beuken als een man, denk ik. Naar de man. Naar de man. Allebei naar de man. We gaan kijken wat er gebeurt met dat meetje. Zit op de beuken, er wil applaus schot en wat uit het? Het gaat goed, schaamteloos. Mij applaus horen. Schandalig. Allebei nog. Je beweegt niet, het is niks. Wie is de fietser, hé? Wie is de fietser? Kies de fietsprins. Fietsprins, kijk even, we hebben ook gefilmd vorige week op een fiets. Want jij kent iets wat weinig mensen kennen op een fiets. Dat is namelijk ook Jeske uittrekken. Althans, dat dagje. Lukt hem dat Jeske uittrekken, of niet? Jazeker, misschien wel gevallen. Weet je. Nee, denk ik niet. Een veld. Jij op het gezicht. Jij op het gezicht. Lukt het toch? Nee, dat lukt niet. Oh, kijken. Oeh. Hoe het? Ja, kans gelijk. Super. Oei. We hadden nog een keer gefilmd op een link rutspunt bij Jurgen de Dorp. Kijk, je kunt me aangefietst, hè. Hey, dit gaat fout, dat vertel ik alvast. Dat was vorige week zondag. Boetsen tegen de witte auto of tegen de zwarte auto aan? Tegen de pol, denk ik. Tegen de pol. Laat maar zien. Oh! 11-11. Slotvlog. Waar is de shut? Waar zit er bij de shutterie? Ja, echte shut, hè. Ja, dat kunt ze zien hier, de spieren. We hebben een kameraad van hem gefilmd in het bos meteen oefenen waar. Maar dan kijkt hij een geweer in zijn holster. En er staat tegenover een bord met een boef. En dan gaat nu dat geweer trekken, gaat hij boef neerknallen. Wie wint toch? De bord of de cowboy? Dat bord. De bord? Bord. Nee, de cowboy zeggen, dan kun je winnen. Ja, de cowboy dan. Cowboy! I just fucking shot myself. Iedereen heeft gewonnen, behalve deze prins. Yeah! En Dorp vergeet deze medaille, maar omdat je niet gewonnen hebt, moet je gewoon zelf inmaken. Veel plezier, gooi je vastelovend. Bumbar! Ja, het is nog steeds Valentijnsdag en we hebben dus nog een... Is het nog steeds Valentijnsdag? Ja, we hebben nog een paar vaste lovers hier in de studio. Stap in het hartje, Sianne en Jolle. En vertel ons waar je elkaar hebt leren kennen. Mijn vriendin die deed zingen bij Ziek en de Bus. En ze moest optreden naar bij Café Shane. En ik sting dan met mijn pilsje en word meteen raak. En waar is dat? Ja, dat is gewoon. Ja. En toch desondanks? Toch Heidelgaat, ja. Hoe lang zit je al samen? 2 februari 2014, dus 3 jaar. Dat is al 3 jaar! Ja, hey. Heb je plannen om samen te gaan wonen, of niet? Ja, nou, dat met elkaar ook echt? Ja, met elkaar ook. We gaan kijken of die plannen toekomst hebben. Gang op het podium staan. We hebben ook een aantal vragen voor u. Met de rug naar elkaar toe. Met de rug, hè? Ja, goed zo, oké. Spieken. De eerste vraag. Wat is de favoriete carnavalsoutfit van Sianne? De favoriete carnavalsoutfit. Jolle de shirt al met zijn kop. Tweede vraag. Wat zou Sianne aan dich willen veranderen? Lastig. Gewoon het belangrijkste kiezen, hè? Niet alles opschrijven, ja. En tot slot. Wat is de raarste plek waar je ooit heel romantisch hebt gedaan? Dan bedoelen we een geografische locatie, hè? Niet een fysieke plaats. Sianne, snel. De tijd tikt door. De tijd is al op. Sterker nog, de tijd is al op. Stop met sms'en. Kom maar lezen. Drie nog om. En kijk. Luchtste pekske. Wat staat er? Zijn. Van alles door elkaar. Tweede is, wat zoals ze aan zichzelf veranderen, is die een alcoholgebroek en dicht dat er altijd zo'n slijmen is. Ja, en tot slot. De gevolgste plek wat ooit romantisch is geweest is Sjaan. Wat is dat? Ja, de café in Neer. En dan echt vol in de café of achter? Ja, nee. 1 punt. Dat betekent dat je het heel goed gedaan hebt, maar je kent elkaar ook pas net. Volgens mij is het een duidelijke winnaar, namelijk koppelnummer 1. Waar is koppelnummer 1? En wat winnen ze, Jolien? Ja, je ziet er al prachtig goed, maar toch, soms kan het helpen. Oh, romantisch.
soms kan het helpen om samen een leuk avondje uit te hebben. Je mag gans in het carnavalesk nu gaan steken. Oh jee. Wie een hele grote carnavalswinkel. Dat mag En ik de check, wel en de zeggen. check. Ja, alsjeblieft. Wat heb je erop te zeggen? 170 reclame. Ja, goed zo. Oké. Nou, weg weer, want we hebben weer artiesten. Tof. Lang niet blijven. Romantisch, hè? Ik moet even ademhalen. Sifu is hier. Maar waar zijn ze? Dat is de grote vraag. Sifu, staan ze achter mij? Kijk, ze zijn niet te missen met die glitterpacks. Kom er even bij. Hebben ze niet meer Sifu? Ja. Heb je vandaag Valentijnskaarten ontvangen of geschikt? Nee. Doe? Nee. Iemand van u? Nee. Oh, dat is nu jammer. Dat is jammer. Je hebt wel het liedjesconcours van Gebroek gewonnen. Niet in de LVK-finale. Die waren de allerlaatste. Het kan immer erger. Ja, je zit immer herkenbaar aan die prachtige pakjes en die maakt toe, hè? Ja. Ja. Waar haalt ze de inspiratie vandaan? Overal. Ik weet het niet. Het komt vanzelf binnen. Met vaste loven en zo. Durm zit natuurlijk in die band, want ik kan eigenlijk niet zingen. Nou, dat wel hoor. Maar het pakjes dat is toch wel ons handelsmerk. Geweldig. Lekker Blie, hè, heet het nummer. Ja, geschreven door Bart Storke. Dankjewel daarvoor, Bart. En dit niet geholpen, maar we zingen het natuurlijk weer. Pidom, pidom. We gaan... Ja, laat horen wie Blie dat je zit. Sifu! Wir maken er weer in een schöne dag van. Leg wat in gezicht maar in de kreuk. Wir maken er weer in een schöne dag van. Beleef de ganze dag is nur leuk. Wir maken er weer in een gezellige dag van. Geniet van zijn nu toch toevallig die. Wir maken er weer in een schöne dag van. Heerlijk dat je wil en lekker bij. Wir hebben ons gekleier aangepungeld. De verf op mijn gezicht is nog het. Mijn alle micro's maar wel gebungeld. Om mijn nek van vreugd tot lekker laag. In mijn vleutje zitten stukjes frieten. Van gisteren nog van het vorig jaar. Wir gaan vandaag geweldig goed genieten. Kom richtig tegen trekken we samen door. Wir maken er weer in een schöne dag van. Leg wat in gezicht maar in de kreuk. Wir maken er weer in een schöne dag van. Beleef de ganze dag is nur leuk. Wir maken er weer in een gezellige dag van. Geniet we zijn nu toch toevallig die. Wir maken er weer in een schöne dag van. Heerlijk dat je veel en lekker bij. Romantisch, hè? Super romantisch. Echt leuk, hè? Het is nog steeds Valentijnsdag. Gaan we dadelijk naar de kino? Of je gaat eten? Heb je kaas ligt? Huh? Je gaat eten? Samen? Nee, niet zo. Morgen
weer. En dan komt Cartouche op Donkey Shop. Nee, Cartouche in vastelovend gasten. Lange kwartslag. Mensen, vorige week in mijn oor af. Brengt de taxi mij naar huis. Ik had een netwerkborrel in de stad. Beetje honger, dus ik zeg tegen mijn meetje: schatje, wat eten we vandaag? Ja, zei het, kwartslag. Niks. Ik zeg: wie zuur? Niks. Gisteren hebben we ook al niks gegeten. Dat klopt, zei het. Ik heb ook voor 2 dagen gekookt. Lange kwartslag.